Eén keer per jaar vieren we wat eigenlijk dag na dag ons leven doordringt. Poëzie. Want al verbergt de ene het al beter dan de andere, een sierlijk samenspel van welluidende woorden laat geen mens onberoerd. Zeker niet de bewoners van dagcentrum Kasteel in Turnhout. Met dichterlijke gedrevenheid zetten ook zij bij wijlen hun diepste zielenroerselen op papier. Ik kan niet leven zonder gedichten. En ik lees altijd zo de joepie, en dan staat altijd gedichtjes in de joepie, of in een dag allemaal, of in de... in zo'n boekje, en daar staan die gedichten altijd op. En ik lees dat altijd. Ik schrijf soms gedichten dat ik droevig ben, dat er bijvoorbeeld mensen overlijden. Want dat vind ik heel spijtig, dat er mensen overlijden. Maar ja, die mensen kunnen er zelf niks aan doen, maar ik vind dat heel spijtig. Verdriet. Soms heb ik verdriet, soms niet. Soms huil ik in mijn bed. Als ik alleen ben, huil ik soms niet. Als ik alleen thuis ben, huil ik soms niet. Ik mis mijn ouders. Dan huil ik soms niet. Ik mis mijn familie. Omdat huil ik soms niet. Ik mis jullie als ik thuis ben. Dan huil ik soms niet. Ik heb verdriet. En dat was de verdriet over dat ik heel veel verdriet heb. Peter Janssen zit naast mij, dat is mijn compagnon. Ja. Peter Janssen kan eigenlijk niet vlot praten zoals wij dat kunnen praten. Dus. Maar Peter Janssen heeft wel een gedicht geschreven. En dat gedicht ga ik nu voorlezen in verband van Peter Janssen. Ik vloog naar de maan. Ik was bang, want er was ruzie. Ik stort neer, want ik durf alles. Later wil ik vliegen als een macho en gekke dingen doen. Ik vlieg naar de sterren, daar zie ik een lieve vee. Een dikke zoen op haar kaak. Het gedicht dat Peter heeft geschreven gaat een beetje over verdriet. Ja. Peter, omdat je onlangs een mama kwijt bent, hè? Ja. En soms, want wij zijn allemaal naar de begrafenis geweest en we hebben dat mooie gedicht dat Peter geschreven heeft afgegeven. Omdat Peter haar mama pas overleden is en dan denkt de Peter altijd soms aan de mama, hè? Ja. Mm-hmm. En wij hebben altijd tegen Peter gezegd, je moet me sterk houden. Ja, maat? Oké. Maar soms heeft hem ook verdriet, maar we helpen hem wel heel hard.